Welkom terug bij Omroep Zeeland. Aangespoelde pakketjes bij Borselen en een Zeeuwse primeur voor Nederland. Een eerste vrouwelijke SGP-wethouder. Kijk mee naar ons weekoverzicht van dag tot dag. De werkzaamheden aan de nieuwe hoogspanningslijn tussen Borselen en Rilland zijn afgelopen maandag weer hervat. Om de lijn met van die hele hoge witte palen is veel te doen geweest. Van procederende omwonenden tot een aannemer die zich niet aan het contract hield. Het zorgde allemaal voor veel vertraging. De nieuwe hoogspanningslijn, ook wel 380 kV genoemd, loopt van Borselen naar Rilland. Hij wordt 48 kilometer lang. De lijn komt vlak langs Krabbedijken en dat is ook precies waar een aantal jaren geleden protest ontstond. We hebben echt gestreden voor de ondergrondse lijn. We hebben gestreden voor ons landschap, ons fraaie Zeeuwse landschap en daarin toch verloren. Ja, en dat is heel jammer. Een van de masten komt hier op deze aangelegde pier in het water te staan, zodat hij ver genoeg van de huidige hoogspanningslijn staat. De bewoners snappen nog steeds niet dat dat goedgekeurd is. Als hij nu aan de andere kant van de dijk had gestaan, dan kon je in ieder geval nog gewoon een vrije blik over de Oosterschelde. En dan was het een stuk minder storend geweest. De lijn had dit jaar eigenlijk al klaar moeten zijn, maar voor Tennet kwamen er letterlijk wat kinken in de kabel. Want inwoners van Krabbedijken vochten de komst van de lijn langs hun dorp uit tot aan de Raad van State. Dat zorgde voor oponthoud. Later volgde nog gedoe met een aannemer die van de klus werd gehaald en de zoektocht naar een nieuwe. We hebben te doen met alle dingen die op ons pad komen en we gaan er nu alles aan doen om voorspoedig te bouwen en ook vooral veilig. Dus de afgelopen weken hebben we daarom de hele omgeving goed geïnformeerd en we hopen nu dus goed van start te gaan. De nieuwe masten komen er zo uit te zien. De lijn is nodig omdat de huidige verbinding vol is. Daardoor kan er geen onderhoud plaatsvinden en is er ook geen ruimte meer over om de toenemende hoeveelheid duurzame energie, zoals van windparken op zee, te vervoeren. Allewijn begrijpt dat, maar snapt nog steeds niet waarom het niet ondergronds kan. We kregen steeds te horen van Tennet van nee, het kan echt niet ondergronds. Het argument is dat we tijdsdruk hebben en we moeten gelijk aan de slag. Nou, het heeft 3 jaar geduurd omdat er dan ruzie is met een aannemer. Dus waar hebben we het over tijdsdruk? De nieuwe aannemers zijn vandaag begonnen met de bouw. Alleen is daar nog niet veel van te zien. Wij beginnen eerst met het aanleggen van de werkwegen. Aan het begin van het project zie je vooral dat er veel transportbewegingen op ons af zullen komen. Dus dat zal in eerste instantie even het grote verschil zijn ten opzichte van de rust die normaal natuurlijk op de lokale wegen hier zijn. De actievoerders kijken met gemengde gevoelens terug op een bewogen periode. Op zich heb ik me er al wel bij neergelegd. Je stelt je voor als je hier loopt met de hond dat er straks van die hele lelijke palen staan. En ja, dat vind ik gewoon echt jammer. Ook omdat het niet is voor een poosje, maar het is ook voor generaties na mij. Vanaf maart zal het Zeeuwse landschap echt veranderen. Dan worden de eerste masten opgebouwd. In Oostburg is maandagmorgen een nieuwe coronateststraat geopend. In totaal zijn daar 45 mensen maandag getest. Volgens de GGD is het belangrijk dat er in West-Zeeuws-Vlaanderen nu ook een testmogelijkheid is. Omdat we toch merkten dat er in Zeeuws-Vlaanderen dat er maar 1 teststraat was en dat mensen toch wel wat bezwaar hadden tegen de afstand die ze moesten gaan afleggen. En dat daardoor ook de testbereidheid wat achterbleef. De GGD hoopt dat er binnenkort meer testmateriaal beschikbaar komt, zodat ook hier meer mensen getest kunnen worden. Daarnaast bekijkt ze of er een extra testmogelijkheid kan komen op het eiland Tholen. De bestuurder die zondagavond op de A58 door de politie werd klemgereden, blijkt harddrugs te hebben gebruikt. Hij reed zwalkend over de snelweg en negeerde stoptekens. De 35-jarige man uit Ossendrecht zit vast en wordt verhoord door de politie. Bij de actie zijn zeker 5 politiewagens ingezet. Kunstmestfabrikant Yara Eensluiskil wil samen met windparkontwikkelaar Ørsted groene ammoniak gaan produceren. Met de energie van de windmolenparken op zee wordt groene waterstof gemaakt die Yara daarna weer gebruikt voor de productie van ammoniak. Volgens de 2 bedrijven zou het project een CO2-besparing van 100.000 ton opleveren. Wat overeenkomt met het van de straat halen van 50.000 auto's. Yara gebruikt de groene ammoniak onder meer voor de productie van groene meststoffen. De partijen hopen over 4 tot 5 jaar te starten met de productie.
Op het Kalootstrand tussen de kerncentrale en Rittem spoelden dinsdag in totaal 300 pakketjes aan. Politie en douane gingen er meteen vanuit dat er drugs in de pakketjes zat, maar gaven weinig toelichting. Het strand en de wijde omgeving werden afgezet. Op de pakketjes, die naar schatting 1 kilo per stuk wegen, staan foto's van dieren en sommige pakketten waren opengemaakt. Een 63-jarige man uit Vlissingen moet 3 jaar de cel in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. De man werd in 2017 door de rechtbank in Middelburg ook al tot 3 jaar cel veroordeeld wegens seksueel misbruik van minderjarige jongens. Maar hij ging in hoger beroep. We gingen hartstikke goed met elkaar om. We konden altijd overal over praten, dacht ik. Hij was bedrijfsleider bij een witgoedbedrijf. En daar haalden die jongens naar binnen die eigenlijk weinig kans hadden om nog aan een baan te komen. En die jongens hingen dus ook echt aan hem. En ik vond dat ook gewoon geweldig hoe hij dat allemaal oploste. Ik was echt een heel erg grote fan van hem. Mijn zoon heeft er ook gewerkt. En die is later ook te grazen genomen door hem. Heb je de man ooit geconfronteerd met wat hij had gedaan met je zoon? Ja, dat heb ik zeker. Toen heb ik hem een week later uitgenodigd voor een biertje. En toen ging hij lekker zitten. Ik gaf dat biertje aan hem. Ik zei, moet je eens goed luisteren. Ik zeg, ik heb begrepen dat jij mijn zoon verkracht hebt. En toen werd hij helemaal rood, hij werd helemaal stil. Hij zakte bijna door de bank heen. En toen zei hij van, ja, hij zei, er zijn inderdaad dingen gebeurd die nooit hadden mogen gebeuren. Ik zei, ben jij een vuile rothond? De man wordt in 2017 tot 3 jaar cel veroordeeld door de rechtbank in Middelburg voor ontucht met 5 jonge jongens. Maar de man, die alles ontkent, gaat in hoger beroep. Dat vond ik echt gewoon schandalig. Ik had verwacht dat hij het zou accepteren. Hij zorgt gewoon dat alle slachtoffers alles weer opnieuw gaan beleven. Want nu hebben jullie dus 3 jaar moeten wachten. Al die tijd liep hij vrij rond in afwachting van het hoger beroep. Hoe was dat? In het begin durfde hij er zelfs nog gewoon te groeten. En tegenwoordig als we in de winkel zijn, dan weet hij niet hoe snel hij weg moet komen. En dat lijkt me ook het beste. Want ik hoef die kop van hem helemaal niet meer te zien. De politie waarschuwt voor auto-inbraken op Walcheren. Afgelopen maand werd er 58 keer ingebroken, vooral in Vlissingen en Oost-Soeburg. In september vorig jaar waren er maar 10 auto-inbraken op Walcheren. Opvallend is dat er deze keer bijna niks werd meegenomen door de inbreker, die het volgens de politie makkelijk had, omdat auto's in veel gevallen niet waren afgesloten. Meestal hadden de eigenaren het dan toch in de gaten omdat het rommelig was in de auto. De Deltaweg tussen Goes en Zierikzee was dinsdagmiddag ter hoogte van Wilhelminadorp uren gestremd. Oorzaak was een Poolse vrachtwagen die van de weg was geraakt. In de vrachtwagen zat een zware lading van 24 ton aluminium. Een bergingsbedrijf heeft de wagen weer overeind gezet. Er raakte niemand gewond. De herdenkingsmunt van de Slag om de Schelde die is onthuld, doet nogal wat stof opwaaien bij kenners. We zien hier Duitse tanks. Nou, dat zouden natuurlijk geallieerde tanks moeten zijn. De Sherman die vanuit Brabant, Zuid-Beveland introk. Het landingsvaartuig, nou, dat zou een Buffalo moeten zijn. De datum is niet juist. Ja, en er zou nog iets aan de beleiding moeten worden gedaan. Zo staat er ook een lijn richting Schouwen en Duiveland. En dat werd toch echt pas in mei 45 bevrijd. Uitgever Munt Online heeft een andere kijk op de zaak. Er is juist bewust gekozen voor die Duitse tank op de munt, omdat die tegenover geallieerden stond. Vreemd, vindt Traas. Als ik dan zo'n herdenkingsmunt voor het eerst zie en ik denk aan de Slag om de Schelde, dan weet ik dat de Sherman tanks vanuit Brabant Zuid-Beveland introkken. En dan verwacht je toch een paar Sherman tanks te zien staan. Door corona is de school Auris de Kring in Goes halverwege deze week gesloten. 2 leraren en een onderwijsassistent zijn positief getest op het coronavirus. Auris de Kring geeft onderwijs aan slechthorende leerlingen en leerlingen met een spraak- en taalachterstand. De verwachting is dat de school maandag 26 oktober na de herfstvakantie weer opent. De komende dagen geven leerkrachten online les en de school vraagt ook ouders thuis les te geven en stuurt informatie over thuiswerken. Deze zomer zijn in Zeeland veel minder boetes uitgedeeld via flitspalen. Van mei tot en met augustus zijn 27.500 boetes uitgeschreven aan automobilisten die zijn geflitst. 2 jaar geleden waren dat in dezelfde periode nog zo'n 40.000. Door coronamaatregelen waren er gewoon veel minder auto's op de weg. De grootste afname is bij de flitspaal tussen Sluis en Oostburg, op de kruising van de Soeweg en de Torenweg in Middelburg en de 2 flitspalen langs de N59 bij Bruinisse.
De wedstrijd tussen Goes en Odin 59 uit Heemskerk voor het hoofdtoernooi van de KNVB-beker kreeg deze week een bizar einde. Toen het na de wedstrijd en verlengingen nog steeds 1-1 stond, kwam het aan op penalties. Maar liefst 34 strafschoppen moesten er worden genomen voordat de beslissing viel. Uiteindelijk is het hier Jelle Klap van Goes die mist. Hij druipt teleurgesteld af. En Odin 59 gaat door naar het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Zijn vakantieparken in Zeeland in de toekomst alleen nog maar toegankelijk voor mensen met een wat dikkere portemonnee? Het is de vrees van verschillende huisjesbezitters die in hun ogen plaats moeten maken voor het grote geld. Maar volgens de brancheorganisatie Hiswa Recron zijn rigoureuze maatregelen soms noodzakelijk om het voortbestaan van een vakantiepark te garanderen. Joyce en Roel Jansen kochten 18 jaar geleden een huisje op vakantiepark Duinrand in Burghaamstede. Het was bruin en plat en heel groen. Toch een huisje waar we heel erg van hielden. Maar het huisje moet worden afgebroken om plaats te maken voor een luxe vakantieresort. Althans, dat is het plan van de parkeigenaar. Zou dat wat voor jullie zijn? Nee. Nee, wij houden van dit. Wij houden van, niet af. Gewoon leuk zomerhuisje. Dus nee. Het huisje is eigendom van de Jansens, maar de grond waarop het staat huren ze per jaar. En die huur wordt opgezegd. Ja, dat levert problemen op het moment dat de eigenaar van het park er iets anders mee wil, zoals bij ons het geval is nu. En dat betekent dat dit huisje om te beginnen 0 waarde meer heeft en tegen de vlakte gaat. De huisjeseigenaren eisen een vergoeding van 1,7 miljoen euro. Voor de nieuwe luxe huisjes komen de meeste niet in aanmerking. Ik denk dat het meer zich richt op de hogere segmenten in de toeristische piramide. En dat vooral mensen ook van chalets en staakervens, maar ook van de huisjes, dat hun beurs te klein is. Als ik zie wat nu al huisjes moeten kosten op de grote parken van de grote namen, Roompot, Landal, die zitten nu al boven de €1000 per week. Dus ik denk dat het alleen nog maar meer wordt. En die ontwikkeling zien de huidige huurders met leden ogen aan. Ik vind het ook lastig dat zoveel mensen niet meer de kans krijgen om te genieten van deze mooie omgeving. Want het is hier zo prachtig. Dat wordt dan nog alleen weggelegd aan rijke mensen of zo. De vuurtoren van Haamstede verandert toch niet van kleur. Volgens Rijkswaterstaat mag de vuurtoren bij nader inzien van de vergunning geen andere kleur krijgen. De overheidsdienst wilde de vuurtoren eerst roodbruin met wit schilderen. Maar dat kwam Rijkswaterstaat op felle kritiek te staan van omwonenden. Die wilden dat de toren zijn kenmerkende rood-witte kleur zou houden. En ze starten een petitie. En ze zijn nu blij met de beslissing om de toren voor zeker de komende 12 jaar in oude glorie te herstellen. De gemeente Terneuzen gaat de toeristenbelasting verdubbelen van 80 cent per persoon per nacht naar 1,60. Op die manier wil de gemeente de gestegen kosten voor onder meer de jeugd- en ouderenzorg dekken, blijkt uit de gepresenteerde begroting voor volgend jaar. Terneuzen heeft niet zoveel toeristen, maar wel arbeidsmigranten die ook toeristenbelasting moeten betalen. En we hebben vanuit de raad wel de opdracht meegekregen van, nou, als die mensen hier zijn, laten ze dan vergelijkbaar met een hotelgast ook gewoon betalen voor bepaalde voorzieningen waar ze gebruik van maken in deze gemeente. Het middel toeristenbelasting gaan we daar op dit moment al voor inzetten. In een 150 jaar oude monumentale schuur in Oud-Vossemeer woedde een grote brand. De schuur stond volledig in vlammen en is deels ingestort. De brandweer kon voorkomen dat het vuur naar een tweede schuur oversloeg. Tijdens de brand waren er geen mensen in de schuur. Over de oorzaak en de grootte van de schade is nog niks bekend. Café Boes in Hulst ging donderdagmorgen al om 6 uur open voor een drankje en een gratis tosti. Het café deed dit als tegenactie vanwege de nieuwe verplichte sluitingstijd van 10 uur 's avonds. Ik wilde gewoon een keer uit de band springen en gewoon voor mijn klanten iets leuks doen in deze sombere tijden. En dat is zeker gelukt. Ik was hier vanmorgen om 5:30 was ik tosti's aan het maken. En om 6 uur kwamen de eerste mensen naar binnen druppelen. Proost, zeg ik. Proost. Zo vroeg al aan de champagne? Ja, champagne ontbijt, hè. Ja? Moet kunnen, een keertje, toch? Het is 1 keer om 6 uur open, dus daar wil ik graag bij zijn. En nu? Omdat ik eens keer voor de gezelligheid en de gratis tosti's vooral. Dat is lekker. Vooralsnog blijft het bij een eenmalige actie, want 6 uur open, dat was wel erg vroeg. Bij een ongeluk in een duingebied bij Zoutelande is een paraglider om het leven gekomen. Dat heeft de politie bevestigd.
Het ongeluk gebeurde aan het begin van de middag in de buurt van de officiële springplaats van de Koninklijke Nederlandse Vereniging voor Luchtvaart, ter hoogte van de Duinweg. Personeel van een traumahelikopter en verschillende ambulances probeerden het slachtoffer te reanimeren, maar de hulp mocht niet meer baten. Zeeland heeft deze week een paar dagen met hoge coronabesmettingscijfers. Zo zijn bij zorgcentrum De Wieken in Zierikzee meerdere bewoners en personeelsleden besmet met het virus. Eerder deze week bleek een personeelslid besmet en was de hoop nog dat het daarbij zou blijven. De Wieken heeft vrijdag een dringend advies aan bezoekers om voorlopig niet te komen, maar vrijdag is er nog geen verbod. Een primeur voor Schouwen-Duiveland. De gemeente heeft als allereerste van Nederland een vrouwelijke wethouder voor de SGP. Het is de 27-jarige Paula Schot. Die woont nu met man en kinderen nog in Gouda, maar kreeg landelijke bekendheid toen ze een tijd geleden voor de SGP lijsttrekker was bij de gemeenteraadsverkiezingen in Amsterdam. Zonder succes trouwens. Gedeputeerde Anita Pijpelink verwacht dat de vervuilde zeedijk bij Perkpolder toch aangepakt moet worden. Dat zei ze in de Statencommissie Ruimte. De dijk is aangelegd met thermisch gereinigde grond, die nog wel resten arsen, benzeen en tolueen bevat. En die volgens een rapport in de bodem kunnen sijpelen. Dat rapport is boven water gehaald door de Stichting Schone Polder en is nu ook naar Provinciale Staten verstuurd. Deze herfstvakantieweken komen er minder toeristen naar Zeeland. Andere jaren was de bezettingsgraad rond de 70%. Dit jaar ligt dat rond de 50%. Volgens de Zeeuwse VVV komen er vooral minder Duitsers en Belgen. En dat heeft natuurlijk te maken met coronamaatregelen. Afgelopen zomer waren er ook minder buitenlandse toeristen. Maar dat werd toen opgevuld door Nederlandse toeristen. Dat ziet de VVV deze herfstvakantie niet gebeuren, omdat het weer in deze periode grilliger kan zijn. En volop media-aandacht voor de uit Goes afkomstige modeontwerper David Laporte. Chantal Jansen droeg donderdag tijdens de uitreiking van de Televisie Awards een gouden jurk van Laporte met een bijbehorend mondkapje waarmee ze behoorlijk opviel. In de jurk sleepte ze trouwens voor de 6e keer een zilveren televisierster voor beste presentatrice binnen. En daarmee bent u weer helemaal bij wat betreft het nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.